werkt het, denk ik tenminste. We hebben ook een tegenstander. Oké, ja, hartelijk welkom. Allebei. Ik denk dat het nu werkt. Even iets kijken. Oké. Even iets kijken. Of ik ook live ben. Ja, ik ben live. Dat is heel goed. Oh, we hebben ook heel veel mensen die kijken. Ja, oké. Vandaag één klein dingetje natuurlijk. Sorry. Vandaag is de stream een beetje anders. Vandaag stream ik in het Nederlands voor de eerste keer. Niet in het Wals. En ik heb eigenlijk geen idee wat er aan de hand is, wat er gebeurt. Oké, ik moet terug. Nu heb ik dit veld, D5. Ja, dat is geen moeilijke keuze. Ik ga hier en dan volgende zet, of ja, heel veld C3. Want dat is een beetje, ja, vind ik niet zo leuk. Dat dan paard op DV is, dat wil ik even weghalen. En dan kunnen wij kijken, misschien paard C4, dan heb je soms de mogelijkheid op D6 te noemen met een aantal tricks, maar misschien ook niet. Oké. Wat is er aan de hand nu? Ik weet het niet. Nee, als ik paard C4 speel, dan speelt hij B5 en dat wil ik niet. Eerlijk gezegd, ik heb geen idee wat het beste is. Misschien dit. Ja, ik heb hem niet. Ik heb geen idee. Ja, ik heb natuurlijk nu een beetje het probleem dat ik eigenlijk niet goed kan regeren. Maar oké, dat is heel leuk, toch? Eigenlijk... Je kan ook overwegen hier te noemen. Nee, maar dat doe ik niet. Dan ben ik terug met de toom. Dat is niet leuk. En nu misschien dit. Waarom niet? Ja. Maar kijk, de idee is op D6 te noemen. En als hij terugneemt, heb ik paard F6. Dus eigenlijk hoeft hij ja, hier te noemen. Ja, maar dat verliest meteen. Dame A4 en ik gewin een paard, toch? Ja. Heel leuk. Heel leuk. Oké. Ja, gaan we zien. Oké. Nu spelen. Ja, oké. Hij heeft opgegeven, dat is goed. Ja, ik gewin een paard. Voor helemaal niet, dus. Oké. Konings Indische verdediging. Semisch variant. Oké, heb ik geen probleem mee. Dat is heel klassiek. Oké, dat is een beetje wat er gewoon. Dat doe je normaliter eigenlijk niet. En nu kan ik misschien P5 meteen. Ik raak er natuurlijk een pion kwijt, maar dat is eigenlijk geen probleem.
Of zal ik eerst 2B8 spelen? Ik weet het niet. Ik weet het eerlijk gezegd niet. Oké, ik zal het doen. Ja, ik denk dat werkt. Hij noemt... En dan noemt hij met de lopen en dan doe ik dit. Denk ik. En dan speel ik C6 en misschien lopen hier. Dat is het idee. Of naar E6, dat kan ook. Dat weet ik nog niet. Oké, ik heb een idee. Dit is heel interessant. Ik weet niet of dit lukt. Het idee is... Ik ga lopen E6 en dan slag ik hier. Ja, waarom niet? Het is echt heel interessant. Ik zal het proberen. Want dan heb je natuurlijk die idee... Oeps, sorry. De B3 met een, gravel. Oké. En nu denk ik dit. En hij hoeft te nemen. En nu heb ik echt heel leuke zetten die ik kan maken. Dam A8, dan misschien de tom over, misschien C5. Alles heel leuk. Ja, dat lijkt mij heel goed te zijn. P3 is de enige zet, denk ik. Ja, en nu tom over. Het is heel goed. Heel goed. Ja, ik denk... Want dit is zeker een idee hier te noemen. Op B3 te nemen. Sorry. Ja, oké. Dat kunnen wij doen. Ja, oké. Ik weet het eerlijk gezegd niet. Ik heb het gevoel dat er iets mogelijk is, maar ik weet niet wat. Geen idee. Helemaal geen idee. Oké, ik heb geen idee. Ik ga terug. En dan misschien dit of dit of dit. Eén van deze zetten, ik weet het niet. Ik heb... Oké, dan moet ik natuurlijk terug. Ik heb een pion minder. Maar dat maakt er niet uit. Ja, en hij is helemaal niet aan het nadenken, hè? Toch? Maar ik hoef een beetje snel te spelen. Oké, dit. Als hij neemt, dan ga ik hier. Misschien ook niet.
weet het niet. Of misschien dit. Oké. Hij gaat terug en ik ga hier. Dat is mijn idee. Ja. Ik hoop het. Als hij hier noemt, moet ik even kijken. Ik denk ik kan het eigenlijk gewoon ignoreren. Ignoreren. Hij noemt en ik ga de pion op C5 slagen. Dat is mijn idee. Kan dat? Dat geloof ik eigenlijk niet. Ja, ik weet het niet. Oké, ik weet niet of iets werkt of niet. Ik hoop het. Natuurlijk. Hier misschien? Oké, ik heb een idee en ik weet niet of het werkt. Zij noemt, neem ik hier, dat is het idee. Nee. Terugname voor, ja, oké. Weet ook niet wat het is. Ja, ik heb geen idee. Ik ben aan... Ja, ik weet het niet. Ik heb geen idee. Hij gaat hier en dan wat ik dan... Ja, oké, dat is helemaal niet goed. Ja, hoeft. Ah ja, oké, nu ben ik... Ja, oké. Oh, oké, heb het niet gezien. Maakt het uit? Ja, waarschijnlijk niet. Waarschijnlijk niet. Ja, want wat kan ik doen, hè? Gezet, maar dat... is ook niet. Ja, ik heb er niet. Die partij raak ik kwijt.
Oké. Enige verzoek. Dat zal waarschijnlijk niet lukken. Maar we gaan het zien. Oké, hoeft, hè? Dat lukt nooit. Maar we gaan het zien. Ik heb ook geen idee, zelfs... Ja, dat is slecht. Nee, waarom? Ja, weet je, het eerste dat was waarschijnlijk een mouselip. Maar dat was waarschijnlijk een blunder. Why? Where did you want to go? Ik wil weten wat zijn idee was, want... Nee. Did you make a blunder? Want als het een blunder was, dan heb ik er geen... dan begrijp ik dat niet, weet je. Uw tegenstander stelt een terugname voor. Ja, dat accepteer ik alleen als het betekent dat je verklikt bent. Nee, sorry. Maar doe ik niet. Want dat is... zo werkt het spel. Mouseslips, maar geen blunders. Want als je een blunder maakt, dan dat is een fout. Dat is een gewone fout. En nu gebeurt er niets. Ja, ik begrijp het natuurlijk. Dat is niet zo leuk als je... Wat? Nee. I made myself clear. When it is blunder. Ik weet niet even wat dat betekent. Maar ja, sorry. Maar als je echt, zeg maar... Kijk, als je op de verkeerde veld gaat, dan is het het enige... één verhaal. Maar als je dit doet, weet je, en je denkt schaak en dan waarschijnlijk turm, D8 en wat dan ook. Oké. Maar ja, dit is, sorry, maar dit is een gewone fout. En nu gebeurt er niks meer. Oké. Ik ga ervan uit dat de tegenstander nu niets doet totdat zijn tijd zal gelopen. Ja, ik wil tegen iemand anders spelen. Eerst wil ik natuurlijk kijken waar ben ik fout gegaan. Want of course, want ik ben hard aan het verliezen voordat het is gebeurd. Dit was een mogelijkheid. Ik begreep niet waarom. Huh? Oei, oké. Nu begrijp ik het. Als hij noemt, ga ik hier en dan hier en dat is helemaal niet goed. Oké. Dus ja, ik had er iets. Dat was geen verrassing voor mij dat iets was in de positie, in de stelling, maar ik wist niet wat. Ja, is hier. Wat ik niet begrijp, dit en dan dit. Oh, nu begrijp ik, oké. Je kan niet nemen, want dan komt dit. Oké, dit is, dat was wat ik had gemist. Ja, oké. Dus, ja, dat was oké. Dat was oké wat ik heb gemaakt hier met de pion over en dan evenveel tegenspel krijgen. Oké, dat was oké. Ja, ik heb natuurlijk een beetje geblunderd. En dan heeft de tegenstander ook geblunderd. Uiteindelijk natuurlijk, die zijn 1 miljoen
mogelijkheid om te winnen. En ik heb niet, ja, ik heb een figuur minder. En ik heb ook geen compensatie. Oké, ja, dat was een beetje gelukkig. Maar, oké. Dan ook. Dat hoort er ook bij. Dat betekent natuurlijk ook dat ik nu een nieuwe recordrating heb. In 2627. Maar dat voelt niet aan als een record bijna. Want natuurlijk de laatste partij... dat was een beetje gelukkig. Maar oké. Ja, dit is echt een beetje raar wat hij hier aan het doen is. Paard C3, dat is iets dat je normaliter eigenlijk niet doet als je D4 speelt, want je wilt C4 spelen, maar dat kan natuurlijk. Nu kijken wij. Ik ga hier. Ik kan natuurlijk noemen, maar daar heb ik echt een heleboel mogelijkheden. Bijvoorbeeld dit, of dit, of dit. Ja, oké. Hij doet het, dat vind ik een beetje... Ook dit, dat kan ook. Ik ben aan het overwegen. Misschien, ja, dame hier. Dat lijkt heel goed te zijn. Want als hij nu langere rochade maakt, dan kan ik misschien dit maken. En ik krijg echt een heleboel compensatie. Wat? Ja, dat is toch vaak... nu gewin ik een figuur. Dit. Volgende zet. Hele figuur. Beetje raar. Ja, eigenlijk kan ik dit als premium maken. Oké. Oké, gelukkig. Ja, een beetje raar. Het is natuurlijk een blinde heel vroeg in de partij. Oké, dit is leuk. De Hyper Accelerated Dragon. Daar kan je dan met wit, met de damslag op D4. Oké, dat is een beetje theorie. Maar dit is eigenlijk heel leuk voor wit te spelen. Dus oké, wat doe je nu? Dit is eigenlijk een beetje raar dat hij niet terugneemt op D6. Ja, oké. Ik weet het niet. Ik doe dit als hij terug gaat. Ik weet niet wat hij terug gaat. Ik kan natuurlijk ook hier nemen op C3. Maar dat is ook een beetje raar. Eigenlijk vind ik dit helemaal oké. Oké, eigenlijk heb ik geen idee wat er aan de hand is. Heel gek, oké. Ik weet het niet. Ik wil eigenlijk niet op E7 nemen, want dan kreeg hij echt heel veel compensatie. En dat ben ik een beetje bang voor. Maar ik heb misschien een idee. Nee, heb ik niet. Wat is er aan de hand? Dit is echt heel...
heb geen idee. Dit is heel raar. Heel raar. Oké, kijk. Ik noem hier. Hoeft terug te nemen. Dan ga ik hier aan graden. Ja, waarom niet? Je kan natuurlijk hier noemen. Dat helpt jou ook niet. Ja, ik denk eigenlijk dat het ja, hoeft. Oké, we gaan er, denk ik. En dan 21 misschien. En wat natuurlijk ook mogelijk is, als ik de mogelijkheid krijg, is dit. Lopen H6. En het idee is natuurlijk dat het niet mogelijk is te regeren. Dus bijvoorbeeld nu. Dat lijkt mij echt een mogelijkheid te zijn. Maar ik weet het ook niet. Misschien eerst dit, of niet. Maar dan is het echt moeilijk voor hem en het te vinden. Oké, ja, dit. Als hij hier gaat bijvoorbeeld, dan ga ik hier. Ja, als hij hier gaat, dan heb ik misschien dit, of wat dan ook. Ik weet niet precies waar je heen wil met de ik ben heel goed te zijn. Ik denk dit is de enige zet. En nu heb ik eigenlijk meerdere mogelijkheden. Ik kan bijvoorbeeld ook dit doen. Dat vind ik heel leuk. Ups. Want dan heb ik de mogelijkheid hier te gaan. En dat is echt... daar heb je echt een probleem als dit gebeurt. Doet hij misschien B6. Ja, ik vind het leuk. Want P6 is waarschijnlijk de enige zet. En dan heb ik dit, loop E3. Dan ben ik, ja, eigenlijk heel klaar mee. Wat ook leuk is dat natuurlijk A6 eigenlijk geen bedreiging is. Want die term is natuurlijk gevestigd op die A-linie. Dus ik denk dat B6 de enige zet is. Ja, en dan weet ik niet helemaal waar ik heen ga. Maar ja, lopen E3 lijkt een zet te zijn. Want dan heb ik ook ideeën zoals lopen noemt B6. Dat lijkt echt heel goed te zijn.
Wat? Wauw. Als dat lukt, dan wauw. Oké, wauw. Dat had ik eigenlijk niet verwacht. Dus het idee is natuurlijk... Maar dat werkt dus niet. Ik noem hier. Hij noemt hier. Maar ik noem hier. Hij is laag te lopen en ik krijg de toon. En dat is heel goed voor mij. Dan heb ik een extra figuur. Ja, waarom niet? Of ik kan ook eerst hier noemen. Dat is misschien beter. Ik denk eigenlijk van wel. Want als ik met de duim slaag op tv heb ik altijd een... Ja, ik denk van wel. Ik doe dit. Hij noemt terug met de loper. En ik noem hier. Ja, dat is een probleem, want dit is raakmaat. Oké, leuk. Ja, leuk. 4 partijen, alle 4 gewonnen. 1 keer had ik een beetje, zeg maar, ja, leuk. Ja, nog iemand. Huh? Nog een tegenstander. Wat ik misschien ook zal doen, is een beetje tactiek. Dus als we geen tegenstander meer vinden, dan doe ik een beetje tactiek. Maar we hebben een tegenstander, heel goed. Oké, nog even Koningsindisch. En wat doet die? E4 is de meest gespeelde zet. Oké, de Fianchetto variant, dat gaat natuurlijk ook. Stallions.com. Zoiets. Waarom is hij aan het denken? Dat zijn heel makkelijke zetten. En hij gebruikt echt heel veel tijd daarvoor. Dus dat is een beetje raar, maar oké. Want, kijk, raad is heel natuurlijk. Oké, dus laten we kijken. Dat gaat natuurlijk ook. D5. Dat kan je doen. Ja, oké. Je kan je nemen, maar dat is waarschijnlijk geen goed idee, want je wint die turn, maar hij krijgt echt heel veel compensatie. Of zal ik het doen? Waarom niet? Waarom kan ik dat niet doen? Dat begrijp ik niet. Kan ik niet nemen op D5? Oké, iets niet gezien. Ik zie eigenlijk niet waarom niet. Want als hij met die pion of met die dame terugneemt, dan heb ik dit. Daar heb ik meteen een beurt gewonnen. Dus je hoeft eigenlijk met het paard terugnemen, maar dan neem ik hier. Oh, nu. Ja, oké, ik begrijp het. Dan dit. Dat is een probleem. En dat vind ik niet leuk. Ja, oké. Ja. En dan heb ik een probleem. En dan zijn 2 figuren van mij ja, de bedreiging. En dat wil ik niet. Oké, ja, ik zie het aan.
F4 misschien. Misschien dit. Ah, dat werkt natuurlijk niet. Oké. Dat is een beetje niet ideaal, moet ik zeggen. Misschien dit. Dan hoef je dit te doen en dan kan ik hier nemen. Ja, maar dat werkt ook niet, want dan neem je terug. Ik neem en toen bedreig wint de dam. Dat is niet leuk. Maar ik denk dit is wel mogelijk. Want dit hoeft te gebeuren. Of niet? Oh, misschien ook dit. Ah. Ja, dat gaan we zien. Oké, wat bijvoorbeeld mogelijk is dit. Hoeft hij E3 af, E3F, G4 te spelen. Kijk, ik heb een idee. Dit is een idee, dus we hebben de bedreiging dit te doen. Dus jij hoeft iets te doen, zeggen wij E3. En dan paard G4. En het paard gaat naar E5 en dan hebben we een aantal ideeën. Zoals bijvoorbeeld op C4 te nemen. Sorry. Oké, ik hoef ook een beetje sneller te spelen, want ik heb echt al een beetje tijd ja, ben ik kwijtgeraakt. Ja, oké, maar dit is leuk. Dit wil ik doen. Want een van de ideeën is nu hier te nemen. Dat is een dreiging. En een andere dreiging is dit. Ja, want dit is heel leuk nu, toch? Daar heb ik helemaal geen probleem mee. Ja. Of ben ik er iets, heb ik er iets niet gezien? Lijkt mij heel goed. Oké. Ja, nu heb ik geen keuze. Ik hoef te nemen. Want als ik terug ga, dan raak ik de dame kwijt. Dus oké. Dat hoeft. Just. Ja. Wat nu? Ja, je hebt natuurlijk een beetje dat probleem dat dat niet een heel goede figuur is. Oké. Gaan we terug. Dat is heel goed. Ja. Maar misschien hier. Dat blijkt een mogelijkheid te zijn. En dan kunnen wij hierheen gaan. Dat is heel goed. Als hij E4 speelt, dan... Oké, dit is iets dat ik eigenlijk wil doen. Toch? Of niet? Ik ga hier, ik ga dit doen en dan wat? Ja, ik weet het niet zeker, maar ik ga die uitwisselen. Het is heel interessant, ik heb een extra
pion, maar mijn figuren zijn niet heel mobiel. Hoeft deze manier terug te nemen. Oké, dit misschien. En de idee is hier te nemen, hij neemt, ik neem, hij neemt en dan B6 misschien en hopelijk overleven. Dus dit. Of je kan ook dit doen, want ja, je hoeft die manier te nemen. Ja, oké. Oké, ik heb een idee. Ik ga hier en dan heb ik in de toekomst kan ik misschien B5 spelen. Ja. Oh, ik vind het niet zo leuk. Oké, ik neem het uit. Ik weet er niet helemaal wat aan het gebeuren is. Ik heb nog steeds een extra pion, dat is goed. En ik heb dit. Dat is goed. Ah ja, maar ik heb een probleem. Oké. Ah ja, dit is interessant. Het is een betere dat hij niet paard E4 hebt gespeeld. Maar oké, maar dit is oké, want als hij terug gaat, kan natuurlijk ook een batterie. Dan ga ik hier en ik heb... Ja, oké, misschien niet. Oké, ik... good lord. Want nu gaat hij hier en dan hoef ik hier te gaan. En dan weet ik niet helemaal wat dat betekent. Ja. Zie je, hij gaat, dan ga ik hier enige zet. Je hoeft hier te nemen, ik neem hier. En dan hebben we waarschijnlijk een gelijkspel. Maar ik weet het niet. Nee, dat is een gelijkspel. Ik ken een... Oh, dat is een verrassing. Dat is echt een verrassing, want nu heb ik nog steeds een extra pion. Ja, oké. Ik heb geen idee hoe goed deze extra pion is.
moet ik zeggen. Maar het is een extra pion. Ik denk dat hij eigenlijk meteen een gelijkspel had. Dat is waarschijnlijk nog steeds een gelijkspel, want het is niet duidelijk voor mij wat ik hier zal doen. Dit is helemaal niet duidelijk. Helemaal niet, en nu raak ik die ook nog kwijt. Ja, gaan we zien. Die gaat hier, ik ga hier, die noemt, en ik ga hier, misschien is dit iets. Het is tenminste heel onwaarschijnlijk dat ik verlies. Maar misschien zal ik niet winnen. Maar dat is oké. Ik dacht van een klein moment dat ik niet aan het opnemen ben, maar ben ik wel. Oké, goed. Oké, dit is een beetje raar, want nu krijg ik een pion. En er zijn twee. Oké, natuurlijk, die kan hier gaan en dan kreeg die, maar die is niet zo belangrijk. Ik weet natuurlijk ook niet waar ik eigenlijk zal in gaan als hij dit doet. Oké, ik begrijp het. Ja, ik weet het niet. Ja. Ik heb niets extra, nee. Het zal een gelijkspel werden. Denk ik zie niet wat er nog kan gebeuren. Gaat hier en dan weet ik niet. Nee, dat kan niet. Ja, maar ik heb er geen probleem met een gelijkspel. Ja. Niets. Dat ik kan hopen. Ja, ik heb geen tijd en geen voordeel. Dus gelijkspel zal mij echt recht zijn. Ik denk ook dat ik niet bang moet zijn. Oké. Die wil het niet. Oké. Oh, dat is een probleem. Oh dear. Dat had ik niet gezien. Oh dear. Ja, ik heb geen... Oh, dat is echt... Oké, ik raak de partij kwijt. Maar dat had ik niet gezien. Ja, dat is heel slecht natuurlijk. Oké, dat had ik niet gezien. Ik raak de partij kwijt. Oké. Ja, dat is een beetje teleurstellend. Dat is heel einfach. Heel makkelijk, ja.
Ik raak de partij kwijt. Want... Ja. Ik kan er niets mee doen. Dat had ik niet gezien. Dit is een beetje raar. Oké, nu heb ik weer een beetje... Een hoop. Oké, dat is niet goed. Ja, ik ben nog steeds aan het verliezen. Ja, dit, oké. Geen kans. Ja, ik raak de beetje kwijt. En ik weet niet helemaal waarom, maar dit is aan het gebeuren. Ja. Oké. Echt? Oké, gaan we zien of dit lukt. Dit is echt... Ja, maar nu is het een gelijkspel. En nu? Oh, weer gelukkig, hè? Heel gelukkig. Dat is ja, een gelijkspel. Of is het dat? Ja, nee, zeker. Ja, oké. Beetje gelukkig. Ja, en nu dit. Gelijkspel. Volgende zet. Oké, wauw, dat was een beetje... Yes. Ja, dat was een beetje gelukkig. Beetje heel gelukkig. Ja. Maar oké, die wil niet. Ja. Het is 21 uur. Dus wat het betekent is, ik wil nog 1 keer iets doen. Ik denk puzzelsteek waarschijnlijk. En dat was het dan met die stream. Dus ja, dit nog en dan was het dat. Oké. Laten we even kijken wat er mogelijk is. Kijk, en figuren vinden, dat is heel goed. Schaakmat, ook heel goed. En dan dit. Leuk. Dit. Een figuur. Een term. Schaakmat. Een term. De dame. Oeps. Heel leuk. Schaakmat. Weer schaakmat. Dit. Een term. Wat is dit? Ah ja. Nieuwe dame.
dit. Dit wint. Zeker. Strijk maar uit. En ik win een figuur. En dit is strijkmaat. En dit weer strijkmaat. Ik win een figuur. Weer hoofd. Schrijf maar uit. Ah. En dit. Dat is leuk. Dat is leuk. En dit. Schrijf maar uit. Dit. Ja, leuk. Schrijf maar uit. En dan dit, ja. Binnen de duim terug. Oké. Ah, oké. Dat was het dan ook. Ah ja, oké, ik had die aan maat. Dat was de enige die ik verkeerd heb. Maar als je dit doet, dan... Oh ja, natuurlijk is dit hem weg, oké. Ja, oké, goed. Dat was het dan eigenlijk ook voor vandaag. Ik heb 5 partijen gespeeld, 4 keer gewonnen, 1 keer gelijkspel. Ik had een beetje geluk. Die gelijkspel, die had ik eigenlijk zouden verliezen. En een van die partijen die ik heb gewonnen, dat was door een blunder van die tegenstander. Dus ja, ben ik niet helemaal blij mee. Maar dat is nog steeds 4,5 uit 5 en 17 euro's. Dus ja, het is niet niets. Ja, ik denk dat was het voor vandaag. Dat was mijn Nederlandse stream. Volgende week stream ik dan door een andere taal. Ik weet nog niet welke. Misschien Frans. Maar misschien ook niet. Maar ja, dat was het voor vandaag. En hopelijk tot volgende week. Doei!